Hallo. Ik bevond mij zojuist bij de markt van Super. En er is geen woord op deze aardbol die de lading beter dekt dan dat. Want het was ook echt super. Het was geweldig. Ik kwam bij de kassa aan en plaatste mijn artikelen op de lopende band. En ik was aan de beurt. Yes! De mevrouw achter de kassa zei tegen mij: "Goedemiddag meneer, dat wordt dan €17,50 alstublieft." Ik zeg: "Goedemiddag mevrouw, €17,50, serieus?" Ze zegt: "Ja meneer." Ik zeg: "Hartstikke mooi mevrouw, kan ik ook met cash betaal?" Ze zegt: "Maar natuurlijk meneer, gaat uw goddelijke gang maar." Ik zeg: "Dat gaan we regelen. Kijkt u eens, een biljet van €20, alstublieft." En ze pakte het wisselgeld en overhandigde dat aan mij. Ze zei: "Alstublieft meneer, uw wisselgeld." Ik zeg: "Dank u wel mevrouw." Ik zeg: "Maar mevrouw, bent u zich ervan bewust dat de zojuist door mij aangeschafte levensmiddelen, a.k.a. boodschappen, a.k.a. the artist formerly known as gebruiksartikelen, een totaalbedrag hebben van €17,50... en u mij €2,50 retour geeft?" Ze keek me even verwilderd aan. Ze zegt: "Ja meneer, daar ben ik me van bewust." Ik zeg: "Nee, dan is het goed. En een hele fijne dag nog."